ne balonlar? Moet even goed, even. Kijk, ja, goed zo, goed zo. Kom op. Ja, goed zo. Hoe is het hier? Ja? Hebben jullie al een ijsje? Daar. Maar, op. Kom op. Nou, dan gaan we... Oh, kom eens, kom eens. We hebben hier een hele goede steen. Getir bakalım Sultan. Neymiş kıldım dikine? Ha? Nima? Qo'limni yuvma? Quloqni yuvishni bilgandim. Ha? Tavba tavba.